Omroep Friesland. Prelude. Met Maaike van Dijk. Omroep Friesland. Een hele goeie dag. Het is tijd voor de uitsturing van Prelude van sneun 8 maart. Prelude is een programma van Omroep Friesland waarin de harkers fysiekplaten aanvragen kennen voor haar naasten. Om ze te lokwensen met jedis of jubilea. Ik ken in dit programma muziek aanvragen worden voor zieken. Of kennen jou in dit programma een stiepenbetjuging aan onnemen. Omroep Friesland. Prelude. Het eerste verziekje van Joert komt uit Heegwaai. Het bestuur van Crescendo Heeg vraagt een plaat aan voor haar jubilarissen. In Jochentje is de muziekvereniging oprichten en Joert op 8 maart viert christelijke muziekvereniging Crescendo haar 104-jarig jubileum met een mooi concert. Op de jubileumdag worden de volgende mensen huldigen door het bestuur voor het feit dat ze al een heel aantal jaren muzikant binnen. Het bestuur jouwt de volgende namen terug: Trientje Heemsbergen, Jeanette Dijkstra, Jan Hogeterp, Hidde Hietkamp en Gerbrug Jansen. Al deze leden worden door de vereniging huldigen voor 40 jaar muzikant. Het bestuur wil deze leden bedanken voor haar inzet in de vereniging en het bestuur hoopt dat ze nog jaren met een soort willen haar hobby bij Crescendo terugzetten. Ik vraag het bestuur nog omdenken voor haar dirigent Meine Verbeek. Meine is al zo'n jaren de muzikaal leider van christelijke muziekvereniging Crescendo Heeg. Ze laten weten dat zij nog heel blij binnen met haar dirigent, die het nou al zo'n 40 jaar voor de club stiert. Ze willen hier dan ook even speciaal bij stilstaan. Je kan nou harkje naar christelijke muziekvereniging Crescendo uit Heeg en zij spelen het stuk Vivaldi's Winter. Het stuk is baseerd op de 4 eergetijden van Vivaldi en jaren het 4e seizoen, de winter.